Looksmaxing is een fenomeen dat steeds meer te zien is op sociale media. Maar wat houdt het precies in? Wij spraken 2 Limburgse jongeren die anoniem wilden getuigen. Maar eerst willen we weten, wat is looksmaxing? Dat is eigenlijk een verzamelterm voor het fenomeen waarbij dat jongeren, vooral jongens eigenlijk, zich heel erg bezighouden met het verbeteren van hun uiterlijk. Mensen willen eens weten waar het om gaat. En natuurlijk heel veel mensen willen ook hun uiterlijk verbeteren. En zo ben ik er ook geraakt, gewoon puur door TikTok-video's. En het doel is natuurlijk om er allemaal beter uit te zien. Ik denk, er is helemaal geen punt in dingen beter laten zijn of beter laten uitzien. Het is gewoon het best om eerlijk te zijn, zodat de anderen zelf kunnen verbeteren, zodat ze hun fouten kennen, zeg maar. Dat kan gaan over kleine dingen, hè, zoals bijvoorbeeld zonnebrand smeren of skincare doen, sporten. Maar dat kan ook over meer heftige dingen gaan, zoals chirurgische ingrepen, bijvoorbeeld je botten breken in je gezicht. Het uiterlijk is het belangrijkste van alles. En ja, dat hoort wel bij looksmaxing. Je kunt er ook wel een beetje iets zelf aan doen, maar ja. De meeste mensen hebben ook een laag zelfbeeld, maar eigenlijk zien die er niet zo heel slecht uit. Het vertrekt vanuit een bepaalde onzekerheid of vanuit bepaalde angsten of vanuit bepaalde zorgen bij een jongere. Dus het is als ouder heel nuttig en belangrijk dat je weet welke zorgen dat dan precies zijn en over welke onzekerheden het dan juist gaat. Maar het is ook niet altijd heel negatief, maar ja, 13-jarige kinderen en 12-jarige kinderen moeten daar zeker nog niet mee bezig zijn, want je bent nog aan het groeien. En het komt nog, snap je? Je moet niet echt zo daar echt in detail mee bezig zijn. Wat kunnen ouders doen die vermoeden dat hun kind bezig is met looksmaxing? Zomaar niet erkennen van dit verhaal of dit probleem lijkt mij niet aan te raden. Het is belangrijk om er open voor te staan, om oprecht geïnteresseerd te zijn in waar dat jouw kind zich mee bezighoudt. Het is veel meer als uiterlijk alleen. En als je als ouder in verbinding kan gaan staan met jouw kind of met jouw puber in huis, dan lijkt me dat een enorme meerwaarde.